We hebben eigenlijk een koffieset gemaakt voor mensen van Sint Elisabeth en Sint Doda, zodat die dat makkelijker kunnen besturen en zo. Zo met grotere knoppen en zo. Die kleine zijn moeilijk te besturen natuurlijk. Ja, je ziet hier een koffieset gewoon met grotere knoppen erop. Je moet hem dus insteken en als je op de rode knop duwt, dan begint de verwarming te werken. En als je op de groene duwt, dan loopt de koffie eruit, dus dan begint hij te pompen. En als je ze allebei inhoudt, ja, dan krijg je dus warme koffie. Ja, dit zijn de lampjes die hier in de knoppen zitten. En die hebben dan door deze dingetjes, die zijn elektrisch verbonden dan met dat kabeltjes aan de andere kant die eruit komen. En die staan dan bijvoorbeeld in contact met een relais of met een Arduino. De gele knop is om koffie op de koffiemachine aan te zetten en de blauwe knop is om koffie te zetten. Vooral het cijferslot en de code samen te laten werken, dat die alleen aangaan als er de juiste code in is gevoegd en zo. Daar hebben we toch heel lang aan moeten werken. We hebben vooral veel van Arduino en zo bijgeleerd, doordat je kabeltjes en zo moet aansluiten. Het is eerst en vooral in het Engels, dus ja, dat kan ik al niet heel goed. Dus daar leren we dan ook wel een beetje bij. We hebben het ook met AI's geprobeerd om te kijken van wat zegt die. En we hebben dat eens geprobeerd en dat ging eigenlijk wel aardig goed. Ik vond het leukste wel vooral het coderen eigenlijk. Dat doe ik sowieso al graag in mijn vrije tijd. Wij doen bijvoorbeeld in onze zwakste klas wekelijks koffiezet. Dus we doen daar elke maandag koffieklets. Om dan kunnen ze rustig binnenkomen, het weekend even van me komen en zo. En dus dan zetten we koffie. Maar nu is dat vooral nog zo de beleving, ruiken. Omdat dat toestel is voor hun veel te moeilijk. Ze kunnen dat niet zelf bedienen. Die knopjes zijn te klein. Het is ook wel gevaarlijk, want daar komt kokend water uit. En daarom die knoppen zijn al veel groter. Wij kunnen toestemming geven van het apparaat mag beginnen lopen. Dus dat is wel, daardoor zien we het wel veel haalbaarder dat onze leerlingen zelf koffie kunnen zetten.